Merhaba Oksijenlerim, yoğun ilginizden dolayı çok teşekkür ederiz. Oksijen kanalımızı desteklemeniz için abone olmayı, videonun altına yorumlarınızı not etmeyi unutmayın. Siz ilgi verdikçe biz de size ilginç videolar yapmaya devam edeceğiz. Bugün yine ilginç bir sanatçıyı ekranlara taşıyoruz. İsmi Danielle Spulman. Danielle Spulman'ın çalışmalarındaki merkezi tema bilinç ve bilinçaltı arasındaki sınırın araştırılması ve bu sınırın değiştirilmesi. Çalışmalarındaki araştırdığı konular ise hayatını nasıl yaşıyorsun, gerçek nedir ve ne kadar hayatla başa çıkabiliyorsun, İnsanların yaptığı eylemlerin nedenleri nelerdir? Danielle çalışma esnasında bilinçaltının derinliklerini araştırıyor ve ondan bir şeyler açığa çıkarabilir miyim düşüncesi hakkında devamlı yatıyor. Aslında Spulman'ın çalışmaları hakkında şöyle de diyebiliriz. Kafa, kalp ve elin bir araya geldiği çalışmaları bizlerle paylaşıyor. Bedankt dat ik hier mag zijn. En ja, eerste wat ik toen ik binnenkwam, zag ik dit werk. Ja. En dat valt gewoon op. Er gebeurt heel veel in het werk. Misschien wil jij iets vertellen over het werk. Ja, dit werk is eigenlijk een verlengde van de serie Queen of My Heart. Mijn moeder is 4 jaar geleden overleden. En toen heb ik een hele lange serie gemaakt van tekeningen op A5 formaat. En toen had ik op een gegeven moment, voor mij waren het 80 op een gegeven moment. Toen dacht ik, het is klaar. En toen bleek het eigenlijk helemaal nog niet klaar te zijn. En toen heb ik daarna nog een aantal grote tekeningen gemaakt. Waaronder deze, die ook eigenlijk in die serie past van, ja, wat betekent het eigenlijk om een moeder te hebben. En om kind van te zijn. En dan afscheid daarvan te nemen. Hoe doe je dat? En ja, waar gaat het over leven en dood? Is het een droom of is het een herinnering? En, deze is onder water, daardoor wordt hij ook weer een soort van mystiek. Hè? Dus het is ook niet werkelijk meer daardoor. Ja, Danielle, je hebt uitgelegd dat onder water is. En wat bedoel je precies onder water? Dat er nog meer werelden zijn dan wij kunnen ervaren. Ik vind het heel intrigerend dat er onder de oceaan, onder water, gewoon nog een hele wereld is die we eigenlijk helemaal niet kennen. Dus ik denk dat het daar meer over gaat. En al die organische vormen, is dat dan het begin van het leven? Hoe werk je nou eigenlijk? Werk ontstaat eigenlijk altijd tijdens het maken. Ik begin eigenlijk altijd met schrijven. Ik schrijf een stukje, heel kort, gewoon een boekje liggen. En daar ontstaat vaak al een soort van beeld bij. Maar dat is heel sumier, dus ik maak een heel klein schetsje in mijn boek. En dan ontstaat het werk eigenlijk pas tijdens het maken. Dus pas tijdens het maken bedenken van dit is nog nodig, dit mis ik, dit beeld leidt tot een ander beeld. En dus pas in het proces ontstaat het beeld. En ook vaak ontstaat dan pas waar het werk over gaat. Nou, ik gebruik inderdaad heel veel verschillende materialen. En ik heb niet echt een lievelingsmateriaal. Want ik vind het heel prettig om, terwijl ik bezig ben, te bedenken van wat heeft deze tekening nodig. En naast tekenen doe ik ook wel dingen ruimtelijk, mixed media. En ook daarvoor geldt hetzelfde van wat heb ik nodig. En dan is het heel prettig dat er gewoon allerlei materialen zijn waar je uit kan kiezen. Voor dit boek, dit is het boek van alle tekeningen van de serie Queen of My Heart. En daar heb ik ook fotootjes gebruikt die al in mijn computer stonden. En blijkbaar is door het verzamelen van heel veel beeldmateriaal bleek er eigenlijk bij elke tekening wel al beeldmateriaal te zijn dat daar precies bij paste. Dus het is gewoon ik vind het heel fijn om voorraad materiaal te hebben en dan op het juiste moment precies te weten van hey, dat heb ik nodig en dat kan ik daar dan even pakken en gebruiken. Kun jij jouw definitie uitleggen over kunst? Een boodschapper. Het roept dingen op, het roept woorden op, het roept beelden op, het roept gevoelens op, misschien wel geuren. Net zoals dat als ik jou vertel over een lekker vers gemaaid grasveld, dan roept dat bij jou ook beelden op en geuren en herinneringen. Zo is kunst ook een taal die iets doet tussen mensen. Maakt kunst een beter mens? Dat hoeft niet. Het is ook niet de opdracht van kunst, denk ik, om een beter mens van je te maken.
voor mezelf voel ik het als opdracht om te onderzoeken hoe je moet leven. En of dat nou goed of slecht is. Maar in ieder geval te onderzoeken van wat is dat dan, het leven. Maar ik vind het niet een goed idee om een opdracht aan kunst te hangen. Want ik denk dat juist heel prettig is dat kunst alle vrijheid heeft die er maar mogelijk is. Ja, ik zie eigenlijk prachtige tekeningen. Enkele daarvan heb ik wel eens volgens mij voorbij zien komen op social media. Want je bent ook veel actief, vooral met je werk. Wat kun je over dit soort werken vertellen? Nou, dit is dus wat kleiner werk. Het kleinste formaat waar ik toch wel regelmatig op werk is A5 formaat. En dan A4, A3, een beetje wisselend. Vind ik eigenlijk een heel prettig formaat. Omdat dat gewoon hier aan tafel kan. En dan zit ik in die wereld van de tekening en het verhaal en het beeld dat ik wil laten zien. En dit zijn ook eentje na werken die recent zijn. Dus dan vind ik het wel prettig als ik ze net heb gemaakt om ze op te hangen. Zodat ik er nog, als een werk af is, dan is het misschien nog niet af. Je moet nog een beetje er vertrouwd mee raken. En dus hang ik ze dan hier op. Ja, dit zijn werken waarin ik toch, eigenlijk kan ik beter zeggen dat ik eigenlijk altijd onderzoek van waarom leven wij. Dat gaat echt, mijn hele werk gaat altijd over wat zijn de drijfveren van het bestaan. Waarom zijn wij er? Ik geloof niet in een groter plan, dus dat zullen we zelf moeten verzinnen waarom we er zijn. En dus elke tekening is eigenlijk altijd weer een klein onderzoek naar hoe zit dat dan eigenlijk? Wat is leven? Hoe leef je goed? Hoeveel leven kun je aan? Hoeveel time-outs heb je daar eigenlijk in nodig? Hè? Ik noem dat dan tussentijd. Hoeveel tussentijd heb je nodig om weer verder te kunnen gaan? En eigenlijk elke tekening zie ik als een zin van een onderdeel van een verhaal. Je zegt dat je veel geïnspireerd wordt over het leven zelf. En schrijf je ook eigenlijk ook daarnaast dingen op om meer inspiratie te krijgen? Of is het meer van, je begint gelijk te tekenen wat in jou opkomt? Hoe moet ik dat zien? Ik heb hier een aantal boekjes. Ik heb meerdere boekjes, maar bijvoorbeeld deze. En dan begin ik, eigenlijk is het heel sumier. Ik schrijf een halve bladzijde en dan is er al een beeld en dat wordt uitgewerkt. En ik weet niet of deze, maar je kan het eigenlijk niet zien. Maar het is heel, ik schrijf even om ook in een werkmodus te komen. Dus waar ben ik op dit moment mee bezig? Laat de gedachten gaan en dan al snel is er een soort begin van een beeld. En dan in het maken van dat beeld werk ik die gedachten en het beeld verder uit. Want wat mij heel erg integreert zijn allemaal verhalen. Hè? Ja. Die verhalen komen dan bij je op en die gaan ook weer weg. En om dat vast te houden, om het uit te werken, maak je dus notities. Dat was eigenlijk de vraag die ik in mijn gedachten had. Die notities, zoveel dingen die je nog moet uitwerken. Maar je bent ook heel productief. Ja. Dus het is dus niet zo dat ik na een tekening in taal moet vasthouden waar de tekening over gaat. Het is wel zo dat een volgende tekening is altijd weer een soort vervolg of tegenhanger van een beeld wat er al is. Dus eigenlijk, ik werk heel veel in series. Want ik probeer eigenlijk altijd een heel groot verhaal te vatten. Hè? Van, waarom leven wij? Dat is een heel groot verhaal. Zoals die serie bij mijn moeder van hoe is dat dan als je moeder overlijdt? Wat is familie, wat is dood, wat is leven, wat is moederschap, wat is kind zijn. Heel groot verhaal. En ik ben ervan overtuigd dat dat verhaal zo groot is en dat al die verhalen zo groot zijn dat je ze niet in één beeld kunt vangen. En ik denk ook zelfs dat je ze helemaal niet echt kunt begrijpen. Dus wat mijn streven is om die grote verhalen te benaderen door iedere keer een klein stukje vast te pakken en uit te lichten. En dan is een volgende tekening is weer een ander stukje. Dus dan heb ik dat gehad en dan komt er weer een nieuwe vraag, een deelvraag op die daaraan wat toevoegt. ja, Danielle, we hebben nu een aantal werken gezien. Wat me opvalt is in die werken dat je ook wel zwart gebruikt. Soms is de zwart overheersend bij dat werk van je moeder. Ja. Dat geeft wel weer een bepaald gevoel. Wat zegt zwart in jouw werken eigenlijk? Ja,
Nou, zwart komt dus eigenlijk, is die tekening van mijn moeder is eigenlijk meer uitzondering dan regel. Dus zwart is niet een kleur die ik heel vaak gebruik. Eigenlijk is mijn werk heel vaak juist kleurrijk. En in dit werk is dat veel summier, dan heb je echt 2 kleuren en het zwart. En dat is ook een experiment. Bij mij is het niet zo heel erg dat die kleur staat voor dat of die kleur staat voor dat. In dit werk, het gaat vooral heel erg over sfeer uiteindelijk. Dus dit werk kon dit gebruiken. Het contrast tussen zwart-wit en het zoeken naar grijstonen. Maar vaker is mijn werk kleurrijk. En ik hou, mensen vragen wel, wat is dan je lievelingskleur? Nou, mijn lievelingskleur is zeg maar de regenboog. Dus ik vind het heel prettig om kleurencombinaties naast elkaar te zetten en dat te onderzoeken. En te kijken wat voor sfeer je kan neerzetten. En ook te spelen met dat misschien de inhoud eigenlijk iets anders vertelt dan de kleur. Dit werk is best heel zoet qua kleur, maar is qua inhoud misschien wel veel minder zoet dan je op het eerste moment denkt. Ja, je moet als het ware zoeken, maar je kan geen antwoorden vinden. Nee. Want dat is wat jouw werken bij mij eigenlijk, maar wat bedoelt ze nou? En telkens als je wil duiden wat ze bedoelt, in dit geval jij dus, dan raak je in de war, want er gebeurt zoveel. Ja, dus, en ik vind het ook wel, natuurlijk heb ik een verhaal, maar er is ook niet één congruent verhaal. Het is niet zo, zoals je een verhaaltje vertelt, die begint bij A en je eindigt bij de laatste bladzijde en is het klaar. Dat zou ik ook heel saai vinden, want dan wordt een tekening of een werk wordt dan ook een puzzel die je moet oplossen. Dus ik vertel wel wat, maar wat ik veel spannender vind is dat als mijn werk gezien wordt door iemand met een andere geschiedenis dan de mijne, dan roept het, denk ik, weer verhalen en herinneringen op van de toeschouwer. Waarmee je dus niet iets hebt toegevoegd. Het is niet zo van, iedereen mag ermee doen wat hij wil. Ja, dat mag wel. Ik heb wel een idee, ik wil wel een bepaalde sfeer oproepen, ik wil wel bepaalde vragen oproepen. Maar er is niet een goede manier van kijken. Het is niet zo van, dit is het verhaal en als dat er niet in zit, is het fout. Ja, Danielle, ik zie hier ook weer een zoet werk voor mij, met zoete kleuren. Maar mij geeft het persoonlijk niet alleen dat zoete. Nee. Dus waar het aan ligt, kan ik nu zo 1, 2, 3 niet uitleggen hoor. Nee. Dan moet ik veel langer naar kijken. Maar wat kun jij erover vertellen? Nou, dit werk, en net als het vorige kleurrijke werk waar we naar kijken, die horen allebei bij de serie Mystic Forest. En daarin onderzoek ik onze relatie met de natuur. Dus wij hebben ondertussen een beetje het gevoel gekregen dat je hebt de mens en je hebt de natuur. En dat zijn 2 verschillende dingen. En dat is natuurlijk niet zo. Want wij zijn natuurlijk net zo goed natuur. En wij zijn verbonden met de natuur. En de natuur roept dingen in ons op. En dat onderzoek ik hier. Dus niet zo heel letterlijk van wat vertelt die natuur mij dan. Het is niet een verhaaltje. Maar hier zit een beeld in van de dromerigheid en de verbondenheid. Maar ja, misschien ook wel juist de niet-verbondenheid. En dat is, daar zit een beetje schrijnend in, zeg maar. Hoe verhouden wij ons nog tot en zijn we niet wat kwijtgeraakt daarin? Nou, deze is ook onderdeel van de serie Mystic Forest. En hier heb ik het eigenlijk over dat de natuur voor ons ook een soort speeltuin is. Dit is een herinnering aan een boswandeling die wij vroeger ooit maakten. En wij als kinderen gingen toen van hele grote coniferen of die jeneverpeststruiken waren het, geloof ik. En wij gingen daar een verstoppertje in doen. Dus het is een hele prettige herinnering. Maar er zit altijd weer een maar van, is de natuur er voor ons om een speeltuin te zijn? Of is de natuur er voor zichzelf? En hoe maakt het dat als wij in de natuur zijn, misschien ook wel meer met elkaar verbonden zijn? Want wij gingen daar als gezin naartoe. Dus ik heb daar ook een herinnering aan als een gezinsherinnering. En dus ook hier is het weer onderzoeken van wat is dan die verbinding
mens-natuur, maar ook wat is dan de verbinding mens met mens in die natuur.